Mensen van een zekere leeftijd, zoals ik. En ik denk ook Rob van Essen, die zien bij deze muziek Jeanne Moreau over straat in Parijs. Zeker, lopen. zeker. Ja. Muziek uit de La Chanson pour l'échafaud van Louis Malle uit 1958. Die catch-22 situatie van die man die vastzit in de lift en die moord die gepleegd wordt. Ben je niet op de ene plek, dan ben je wel op de andere plek. Ja, mooie film. Je wilde graag Miles Davis laten horen, maar dit is extra goed? Dit is extra goed. Dit is een van mijn lievelingscd's van Miles Davis. Ja. We hadden het net over Tristram Shandy, dat boek van Lawrence Stern, dat voor jou zo'n belangrijke rol heeft gespeeld. Dat je een duwtje in de rug gaf, dat je dacht alles mag als ik het geloofwaardig maak. Ja. Dan kan alles. Was het moeilijk om die eigen vorm te vinden als beginnend schrijver? Je had het eerste boek had je al geschreven. Ik denk dat je vorm vindt onder het schrijven. En misschien kom je als schrijver steeds dichter bij je ware vorm. Zonder die misschien ooit te bereiken. Het is in zoverre niet heel moeilijk omdat ik vrij intuïtief schrijf. Hoe gaat dat? Ik werk niet met... ik verzin geen plots van tevoren of zo. Ik begin met een situatie meestal. Een aantal mensen of één persoon in een bepaalde situatie. En dan ga ik verzinnen hoe die zich daaruit zou kunnen redden. Ik heb daar een mooi voorbeeld. Althans, ik geef je een voorbeeld. Die kassa in de Rijnstraat waar je het net over had. Ja. Dat begin van de Goede Zoon. In je laatste Minneapolis is het een jongen die... Jonathan die in de tram zit, tram in Brussel, en die ziet zijn moeder die al 4 jaar dood is tegenover hem zitten. Ja. Zijn dat soort dingen beginsituaties? Ja, dat zijn echt beginsituaties. Zeker in de Minneapolis zit Jonathan in de tram en dat is mijzelf letterlijk ook overkomen in Brussel. Toen ik zat daar als een soort writer in residence 6 weken lang in 2018. De Goede Zoon was net uit. En toen zat ik in de tram en toen zag ik iemand instappen. Ik denk, verdomd, dat is mijn moeder. Maar die was al 2 jaar dood. En ze was ook slecht aangekleed, dus dat deed ze toen niet. Maar het was echt alsof ze een soort hiernamaals bevond waar dan het leger de zelfs de mensen aankleden of zo. Dat was eerst een beetje een slordige muts, slordige jas, iets te grote schoenen. Maar ze was het wel helemaal. Ze keek heel chagrijnig. Dus dat was een hele rare ervaring. Die heb ik toen ook beschreven op het blog wat ik toen bijhield toen ik in Brussel zat. En toen dacht ik later van, nee, dit is een heel goed uitgangspunt voor een roman. Iemand ziet zijn doodgewaande of echt dode moeder, dat is het licht surrealistische wat ik vaker heb, in de tram. En dan maar kijken wat er gebeurt. En ik wist ook niet hoe dat echt verder zou gaan. Ja, dat heb ik ook gaandeweg maar ontdekt, zou ik bijna zeggen. Alsof het verhaal bestaat dan eigenlijk al een beetje. En het is zo'n scratchcard. Je moet het gewoon wegschrijven, is ook een beetje wegkrassen en dan heb je opeens het verhaal. Oh, is het zo eenvoudig? Ja, zo eenvoudig is het eigenlijk. Het stelt echt niks voor. Iedereen zou het kunnen. Ja, maar dat is iets heel anders dan schilderen met nummers natuurlijk. Hè? Dat is dan toch een mini-steek is ook weer een heel ander verhaal. Zo'n situatie, ik bedoel, dat heb je zelf meegemaakt. In de Goede Zoon speelt jouw moeder een belangrijke rol. Althans de moeder van de hoofdpersoon. Hij gaat regelmatig bij haar op bezoek in het tehuis waar zij zit. Dat is autobiografisch. Dat is autobiografisch, zeker. Ja. Dan kan ik me voorstellen dat zo'n ontmoeting in de tram meer is dan alleen een mooi uitgangspunt voor een boek. Dat doet wat met je. Ja. Dat doet wat met me en het is heel raar dat ik het pas later doorkreeg toen ik het gebruikt had in het boek. Ik dacht eerst, dat is een goed uitgangspunt, kijken wat er gebeurt. Alsof het een soort technische, ambachtelijke kwestie was van hoe begin ik mijn volgende verhaal. Toen mensen mee begonnen te lezen, en dat gebeurt meestal in een vrij laat stadium, en zeiden ja, maar dit is gewoon, het is de Goede Zoon, dezelfde thematiek, maar dan anders. Ga je nou weer een moederboek schrijven? En dat was ik mezelf totaal niet van bewust. Daarom moet je ook nooit aan de schrijver vragen waar zijn boek over gaat, want hij zegt de laatste die dat doorkrijgt meestal. Ja. Wat mij opviel, ik heb een aantal boeken van je boeken gelezen, dat je hoofdpersonen ook vaak onderweg zijn. We hadden het over die hoofdpersoon in de Goede Zoon. Die wordt op een gegeven moment door een zelfbestuurde auto, die ook met hem communiceert, meegenomen. Ja. De 2 hoofdpersonen uit Minneapolis, althans, Jonathan en zijn moeder, die zijn onderweg. Die zijn onderweg, zeker. 2 andere ambtenaren op een buitenkantoor gaan op de fiets. En op een gegeven moment op de tandem, die zijn ook onderweg. Ja. Is dat een soort rusteloosheid van de schrijver die ik hier mag projecteren? Of? Ik ben zelf vrij honkvast, moet ik zeggen. Ik ben geen groot reiziger. Ik denk ook dat het een kwestie is om een verhaal te vertellen, om mensen scherp te zetten. Ook al zijn personages, moet je ze laten in een omgeving neerzetten die ze niet kennen. Dus ze moeten de deur uit, vaak. En dat gebeurt bij Wildervank en Scherper zich letterlijk. Wildervank is de chef van het bijkantoor, die verveelt zich, die gaat rondjes fietsen. Die rondjes worden uiteindelijk een fietstocht met zijn collega Scherpenzeel op een tandem ver de stad uit. Ze komen nooit meer thuis.
Dus ja, je moet ze wegbrengen. En je moet ze uit hun omgeving wegbrengen en dan kijken wat er gebeurt. Dat gebeurt inderdaad heel vaak in mijn boeken. Ik ontwerp dat niet van tevoren. Ik denk ook niet van, dat is een van mijn thema's of een van... Maar ja, dat gebeurt heel vaak. Het gebeurt ongewild. En ik hoor soms bijvoorbeeld zeggen dat mijn personages wat willoos zijn. Zich laten meevoeren door die omstandigheden. Ja, ik denk, ze gaan wel altijd weg. Ze verlaten wel altijd hun... het is een eigen keuze. Thuis, ja. Ik wil het met je iets over iets heel anders hebben. Vriendschap in de literatuur. Bestaat die? Vriendschap in de literatuur. Gewoon tussen schrijvers? Of is het alleen maar concurrentie? Nee, die bestaat. Ik woon samen met een schrijfster. Dus dat liefde bestaat sowieso tussen schrijvers. Er zijn meer schrijverskoppels. Vriendschap bestaat ook. Het is vaak wel tricky. Mm-hmm. Omdat natuurlijk je wil altijd dat je vrienden hele goede boeken schrijven. En dat is natuurlijk ook altijd zo voor de vrienden die meeluisteren. Maar voor de vrienden die niet meeluisteren is het natuurlijk niet altijd zo. Dus het is tricky. En je hoopt natuurlijk ook tegelijkertijd dat je vrienden niet hele goede boeken gaan schrijven. Er zit ook een concurrentiebeding in, dus het is niet eenvoudig. Ik wil naar iemand laten luisteren. Beste Rob, Peter Middendorp hier. Wat een eer en een genoegen om jou langs deze uiterst sympathieke weg eventjes toe te mogen spreken. Ik ken je al 20 jaar, denk ik, vanaf je eerste romans. En ik ben al die tijd een van je allergrootste fans geweest. En ik heb alles gelezen en verslonden in de eerste dagen dat het was verschenen. Van de moeder alle Polonaises, uit je vroege werk, tot de seksscène met een zelfrijdende auto in het terecht bekroonde De Goede Zoon. En Minneapolis natuurlijk, je laatste boek, mijn lievelings. Want dan krijg je nu eenmaal met het schrijver die elk boek beter wordt. Je laatste boek is altijd je favoriet. Ik bewonder je ongelooflijk mooie schrijfstijl, je gevoel voor humor, je ongekende vindingrijkheid en verbeeldingskracht. En je durft ook om gebaande paden links te laten liggen. Maar zo kan hij wel weer. Beste Rob, hou je goed, oude kameraad. Jammer dat je zo ver weg woont, want dan kunnen we elkaar wat minder zien. Maar zeg maar tegen de mensen in Brussel dat ik heb gezegd dat ze aardig tegen je moeten zijn. Korte reactie? Ik stond met een getrokken revolver achter hem toen hij dit insprak. Nee. Peter Middendorp, ik volg mezelf ook. Ik bewonder zijn werk ook heel erg. Dat is echt een van de schrijvers met het grootste hart qua vriendschap. En dat blijkt ook uit deze tekst. Daar zit geen subtekst meer bij. Dit raakt mij. Ja. Dus iemand die gunt je ook iets. Ja, zeker. Ja.
Overduidelijk tot Aces and Galatea van Georg Friedrich Händel was dat, het Stavanger Symfonieorkest onder leiding van Jan Willem de Vriend. Ik had eerder getwitterd vanavond